van Magishop en ik heb een hele leuke goocheltruc voor je. En deze keer een soort gokraadspel. En het is eigenlijk een soort two-card monte, een balletje-balletje, kaartje-kaartje, maar dan met twee kaarten. En het werkt eigenlijk heel makkelijk. Ik heb een schoppen 10 en een ruiten 3. Welke wil je dat ik de truc mee ga doen? Noem eens een kaart. Ruiten 3? Perfect. Dan ga ik de truc doen met de ruiten 3. Had je schoppen 10 gezegd, had niet uitgemaakt, want ik ga wel de schoppen 10 ook gebruiken voor dit effect. De truc is namelijk als volgt. Ik ga de kaarten van plaats laten wisselen. De ruiten 3 ligt nu face up, de schoppen 10 ligt face down. Plaatje omhoog, plaatje naar beneden. Wat er namelijk gebeurt is dit. Als ik één keer zo doe, dan liggen ze namelijk omgedraaid. Dan ligt de schoppen 10 onder en de ruiten 3 beneden. En als ik dan nog een keertje doe, dan wisselen ze weer terug. Dan ligt de ruiten 3 weer face up en de schoppen 10 face down. Nou, deed dit laatst bij een feest, zei iemand, doe het nog eens. Ik zei, oh, prima. Dus ik doe dit en de ruiten 3 ligt nu face down, de schoppen 10 face up. En als ik zo doe, dan liggen ze weer omgedraaid. Ja, die man zei, ja, zo kan ik het ook. Doe het nou nog eens één keer, want ik geloof er helemaal niks van. Ik zeg, nou prima. Dus de ruiten 3 ligt face up, de schoppen 10 ligt face down. En het enige wat ik doe is dit. En toen pakte hij de kaart uit handen en hij sloeg ze op tafel. Hij zegt, wacht, nu wil ik het zien. Hij zegt, kijk, je loopt me te bedotten, want de ruiten 10 ligt nog steeds face up. Ik zeg, ja, wacht eens even. De ruiten 3, niet de ruiten 10. De ruiten 3 ligt nog steeds face up. Ik zeg, ja, maar wacht eens even, je hebt nu zo hard geslagen. Die kaarten zijn geschrokken. Kijk, je hebt namelijk de 10, van de schoppen 10 heb je namelijk door het spel heen geslagen. Deze is namelijk wit en die is namelijk dwars door die ruiten 3 heen gegaan. Achterop. En het zit helemaal vastgeplakt. Ik kan hier niks meer mee. Ik heb geen idee. Maar dat is wel een toffe truc.